Ja, deze tijd hebben we druk. Hè. Alweer in april dan worden de lampjes geboren. En nou ja, dat gaat dan nog aardig knap. PM1, de meesten had 2, soms 3. En deze die hier ook 3, die rennen hier al in het hok om. Dus ik denk door mij een apart in het hokje. En later kwam ik erbij en toen win er 4. Nou, en ik duwde weer de oren wat voor die en ik kwam er weer bij, toen win er 5. Nou, ik denk, nou is het wel gebeurd. Dus ik ging in een huis, kwam uit het huis bij. Ik stap zo het hok weer in en ik denk van, nou, ze hebben nou even zien dat ik 6 of zo binnen. En nou, ik stap het hok in, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dus nog een keer tellen van, het is 6, dat had ik nog nooit, ik had nog nooit meemaken. Ja, dat is toch wel heel bijzonder. En hoe is het morgen? Het gaat alweer redelijk goed, zo wie voor die is alweer wel bij. Maar de ene die laat het nog een beetje zitten, die is meer wat te slow. Dus ik denk dat ik die aan maar in een huis neem. En dan in een huis onder de warme lampen en wat vaker drinken. Ja? Want dat zit er ook hier, dan redt hij het net. Dus we zullen het bij doen om mijn leven te houden. Ja, dat is een goed idee. We moeten de hele tijd bij staan. Houden we maar naar boven staan. Loop naar me staan. 3 uur later. Dat is goed, hè? Zal het goed komen? Dat hoop je wel. Het is altijd even aanwaarts in het laatste spel. Het is, een hele toer om het in leven te houden. Ja. Ja, om een paar woorden een beetje melken en dan hopen we dat het goed komt. Ik ben hier van een schilderschool. Dit is een project van een schilderschool. Dus ja, dit mag we even opknappen. Dus ja, een mooi putje. Een mooi machine aan. Dus voor mij is het hier wel. Ja? Ja, zeker wel. Ja, daar ben je samen aan. Mooi water bij je. Ja. Dus je bent schilders in opleiding? Ja. Ik zit nog in mijn laatste hier. En hij is een jongen, 2 hier. Dus zal wel. Dan ben je dan natuurlijk de baas. Ja, de baas net, maar wel een beetje de leiding, ja. Daarvan man. Ja, hier rijdt het zelf echt wel goed, dus dat had ik net nog. En hoe lang ben je hier al? Dit is de 3e week al. Dus nog een paar dagjes dan is het gebeurd. Maar je Spanje al 3 weken op het eiland, joh? Ja. Ja, dus. Ga je niks aan me zeggen? We hebben het dan hoor. Ja, dan ga ik te denken zo wel. Ik probeer vooral hier. Ja? Ja. Mooi gespreksonderwerp nog. Bloot interessant, hè? Ja, weet je, maar ik ga niet zien. Komt er wel eens wat voorbij, hè? Ja, Nee, dat hè? moet, maar net gewoon net doen. Maar kijk wat warmer worden, dan staan we mooi met de bootjes.